Ik had denk ik een goede dag qua conditie en ja, ik ben niet tevreden met wat eruit gekomen is qua resultaat. Ik denk dat er meer in zat. Heb je een verklaring waar dat aan heeft gelegen? Ja, ik had wat problemen met materiaal en maar goed, iedereen komt wel iets tegen. Ik had een aanrijding op de Eikenberg en daar kwam iemand achterin en ja, sindsdien schakelde het iets minder. Maar goed, ik heb zelf de keuze gemaakt om niet te wisselen van fiets. Had ik ook kunnen doen. En dan, ja goed, ik ben op die fiets blijven rijden. En bij elke kasseiklim kon ik niet echt mijn eigen ritme vinden. En dat is jammer, maar goed, ja, de conditie is wel heel goed, denk ik. Ik word vijfde van het groepje waar ik in zat. Ik weet niet van welke plek het is. Het zal rond plek 30 geweest zijn. Maar ik ben in ieder geval blij dat het beter na goede de pannen, denk ik. En nu dit. Nou, nog 2 weken het voorjaar en dan zit het erop. Er zit in ieder geval een heel stijgende lijn in. We zagen je ook nog op de 100 kilometer van het einde nog een keer demareren. Ja, nou ja, ik wilde gewoon voorop komen voordat die mannen gingen. En de trend is dat ze vroeg gaan. Je ziet het nu, ze gingen heel vroeg op de muur al. Zat ik in het tweede groepje op de muur. Dus dat ja, gaf ook al aan dat de conditie gewoon goed is. En ik heb geprobeerd daarvoor een paar keer te anticiperen om voor die mannen te komen te zitten. En ja, dat is niet gelukt, dat is jammer. Als dat wel lukt, dan ja, rij je misschien wel een hele andere koers. Verrast het je dat ze al op de muur toch al de koers opende? Nou ja, wat me verraste was dat de eerste ontsnapping raak was. Dat verraste me echt. En verder, ja, Quickstep heeft een patent van de koers een keer vroeg te openen. Vorig jaar deed ze dat bij de Molenberg. En nu op de muur. En ze hadden gelijk een mooie groep met 3 van hun hele goede mannen van voor, denk ik. En ja, als Gilbert in deze conditie is en die durft gewoon te gaan, die durft te koersen, ja. Ja, ik wist dat ze vroeg zouden gaan, maar ja, ze zijn op de muur al gegaan.